Van de 9 inschrijvingen voor het Limburgs Vastelavonds Liedjesconcours, het LVK, heeft Maastricht nog 2 ijzers in het vuur die een kans maken op een plekje in de finale. Duo XL staat in de halve finale met het nummer Alles uit de kas. Mochten zij genoeg stemmen halen, dan wordt het de 8e LVK-finale voor Dorian Mariange. De tweede kanshebber is de formatie De Jatsers. De Jatsers is als groep een nieuwkomer in het LVK-circuit, maar liedjeschrijver en zanger Bert Garnier is op dat gebied al door de wol gewassen. 12 keer in de finale gestanden van de LVK. 2 keer maar gewinnen en ik heb tweets geworden en ik heb derds geworden. En de laatste paar jaar heb ik eigenlijk geen actieve deelname meer gedaan aan de LVK. Gewoon nog niet, om het dan een juiste liedje voor had, denk ik. Anderzijds had ik nu het liedje wel klaar, dat wat eigenlijk ook voor mijn streek was geweest, maar nog meer voor het Limburgs Vastelavonds Liedjesconcours. En in samenspraak met Frans Teunus hebben we gewoon gekeken naar het nummer. Hebben we het heel nog gedaan geschreven zelf. En toen heb ik besloten om het toch nog een keer te wagen voor de LVK. En met het resultaat dat ik tot het liedje in de halve finale kom samen met de Jatsers. Wat is dat voor een groep? Ja, de Jatsers is een gelegenheidsgroep speciaal voor het LVK. Dat zijn een aantal artiesten die zich samengebundeld hebben. En het zijn een aantal verpleegkundigen van Envida die zich samengebundeld hebben. Omdat ik zelf ook neven mijn raadswerk ook nog als verpleegkundige werk bij Envida. Dus ja, die combinatie van, dat zijn de Jatsers. Volgens Bert is er wel een verschil of je een carnavalsliedje schrijft voor Maastricht of voor het LVK. Alleen, ik moet eerlijk erbij zeggen dat ik daar geen rekening mee hou. De liedjes die ik inschik voor Maastricht, of die ik voor Maastricht zou schrijven, die schrijf ik ook voor het LVK. Dus nu is natuurlijk in het midden en het Noord-Limburgse meer uptempo liedjes, slagerachtige liedjes. Een Parkstad, in die richting, juist ook weer meer traditionele liedjes. En er is niks mis met die liedjes uit het midden en Noord-Limburg helemaal. Het zijn prachtige liedjes. Maar goed, mijn persoonlijke voorkeur is gewoon toch het traditionele, het met een Maastricht-seiske. En dat geeft bij mij het richtige vastelavondsgevoel. Als nu naar het LVK kijkt, hebben ze dan een winnaar geschreven? Dat moeten de lui bepalen en de hoofdjury. Ik hoop het natuurlijk wel. Het liedje is het weerd. En ik denk ook dat die Tribus weer eens een traditioneel vastelavondsliedje hoe de lui in een heerlijke Polonaise achter Marijn op een liedje door kunnen lopen. Stemmen op de Jatsers kan na de uitzending van de eerste halve finale komende vrijdag. Duo XL zit in de derde halve finale op vrijdag 27 januari.